onderzoeken komen, maar die houden het druk. Vanavond is de installatie zitten en die kennen de taaksteun. en van houden toch gedacht dat ze dan komen, maar ze komen niet. Dus, gewoon is op te wachten. Geen zit er een laaf te spelen, vergeet het, geloof ik niks. Toch heeft u van allemaal van afgewelkom op deze fijne middag. Probeer het goed op je best gedaan om lekker even op te koken, best kookjes maken. De wagen is te veel kort op je staart. De ratten is een ander probleem, maar dat is altijd een probleem, de ratten. Want de ratten is een beetje niks kans van. Na volgende week werden die geopereerd en dan doet dat helemaal van elkaar. Voor elkaar, dat is richtig zitten. Dus er heeft hier links staartjes staan, mutsjes staan, kneupjes staan, rattenvallen staan. Paprika's. Voordat je weggaat in ieder geval, moet je even melden wie de om je in ieder geval uw dingen met te nemen voor in de optocht. Ja, wat moeten we dan nog meer zeggen? Boete, dit is natuurlijk Peugeot te feliciteren met de behouden van de finale van het LVK. En Chris natuurlijk. En dat is nog goed. Bedankt. Normaal is een belangrijk deel van deze vergadering of dingen dat de medaille wordt uitgereikt. Nu heb ik het volgende opgevonden, dat ik meen, maar even gewoon uitreiken bij deze. Het gaat nog officieel gebeuren, maar dan heb ik maar dan heb ik het volgende probleem alweer, dat ik dan weer even tekort heb. Maar dat maakt niet uit, dat doen we dan in twee fases. De eerste, wat ik nog veel zou willen vragen, is een jongen wat toch een jaar of 44 bij ons de wagen moet. Jos Nonners, kom eens even naar voren, jongen. En dan stand komt de ook maar met, want anders lig ik te dik erop, hè. Je ziet, dit jaar bijzonder fijn bezig. We gaan het grote beetje sleep in het boeren en in het vormen van klein details. Vorig jaar is het begonnen met een potloodslieper, wat ze heel schoon gemaakt had. En dit jaar, ja, achter staat al één pronkstuk van een twee. En een kleine bulldozer met, we weten nog niet waar hem gaat varen. Jan van Slaman is ik ten dag en nacht bij mij de telefoon en plan en bellen, maar ik weet niet of ik dat maar het stuur moet zetten, maar dat komt wel rustig goed, hoor. Dat heeft nog even een tijd nodig. Misschien nog een loterie maken of zo gaat allemaal. Ja, geen leuke, maar een blaasproef doen. Bijvoorbeeld, oh ja, dat wordt lastig. In ieder geval, ik kom even om leeg. Want ik ga het doen, neem eens een foto, dan moet ik toch zo 2 keer een foto maken. Jos, dankjewel voor het vullen. Werk wat ze dit jaar gedaan hebben.